demonstreren. En verder ook nog de VNet to VNet connection. We zullen van start gaan met de hybrid connection. We zijn momenteel op Microsoft Azure. Ik heb voor dit demonstratie een resource group gecreëerd. En de naam daarvan is de S2S. Dat betekent Site-to-Site VPN. En om de connectie tot stand te brengen zijn er een heleboel resources en configuraties gecreëerd op Azure en ook op een on-premise server. Zoals je kunt zien, ik heb een virtual network gecreëerd, virtual network gateway, een local network gateway zodat de connectie van binnen de firmware of de on-premise machine naar buiten kan komen en connecten met de VPN tunnel. Een connectie kunnen maken met de on-premise server, ook een public IP adres en natuurlijk ook de virtuele machine. De virtuele machine heb ik dan de public IP adres en ook de private IP adres. Zoals je kunt zien, is running. De status is aan. En we zullen nu dan overstappen en ook dan verder een beetje uitleggen van hoe de connectie tot stand is gebracht via de on-premise Azure server. Zoals je kunt zien heb ik een RAS-config gedaan, routing and remote access gecreëerd. Network interface, site-to-site, VPN to Azure. Zoals je kunt zien, de connection state is connected, is het de man dial. En verder ook nog voor de IP's heb ik dan een static route dingen toegevoegd. We zullen nu overstappen naar de connectie, maar ook even snel een beetje input voor een betere demonstratie. Op de local disk hebben we ook een share gecreëerd. En we zullen dan ook de disk mounten, de network drive mounten. Voor verder input, een IP config om te zien dat de IP's overeenkomen. Zoals je kunt zien heb ik twee private IP's, maar ik gebruik meer, de 172.16.0.14 en ook een public IP die de connectie maakt met de adapter van de site-to-site VPN to Azure en dit brengt de connectie tot stand van on-premise to cloud. Zullen we nu proberen een connectie te maken. Zoals je kunt zien, de username, de naam van de virtual machine in Azure en de public IP, maar je mag ook inloggen met de private IP. En boom, RDP werkt, ingelogd. En zoals je kunt zien zijn we momenteel op de virtual machine in Azure. We zullen even IP config doen als het wil loaden. Ja. IP config, zoals je kunt zien, de IP-adres klopt, de 10.005. En nu om te bewijzen dat het echt is gelukt, dat we dan de network drive van de on-premise tot de cloud hebben kunnen mounten. En zoals je kunt zien zit hier mijn on-premise network drive van de on-premise server. Hetzelfde IP-adres 172.16.0.14 en je zou dezelfde files moeten kunnen zien. Je ziet de on-premise share en al de andere programmafiles. En om te even verduidelijken dat ze overeenkomen op de local drive van de server zelf. En zoals je kunt zien, alles komt overeen. Dus de connectie is gelukt van on-premise to cloud. En we zullen nu dan overstappen naar de VNet to VNet. Goedenavond, en we zullen nu overstappen naar de punt van VNet to VNet demonstreren. Hetzelfde ding weer. We zullen even bij resource group gaan. Bij deze heb ik gebruik gemaakt van test resource group 1.
waarin ik meestal van die resources heb gebruikt. En configuraties. Even sorteren, netjes zetten. En een beetje verduidelijken van hoe de VNet tot VNet connectie tot stand is gekomen. Zoals je kunt zien heb ik een heleboel resources en dingen gecreëerd. Virtual Network Gateways, zoals je kunt zien VNet 1, VNet 2, VNet 3. Maar voor de demonstratie van vandaag gaan we meer gebruik maken van VNet 1 en VNet 3. 3 virtuele networks voor VNet 1, VNet 2, VNet 3. Elk zijn eigen virtuele network, elk op een ander IP-adresrange. Ik heb ook dan 2 virtuele machines, zodat ik minder geld uitgeef. Daarom zal ik maar gebruik maken van VNet 1 en VNet 3. Omdat ik dan een virtuele machine heb gemaakt in VNet 1 en een virtuele machine in VNet 3. Voor beide machines ook een public IP-adres. Voor de VNet gateways heb ik ook dan een public IP-adres gecreëerd. Network security group, de network interfaces. En natuurlijk, de belangrijkste zijn deze 4, de connections. Om een beetje dieper in te gaan. Even op VNet 1 gaan. Naar connections gaan. En hier zit hoe alle connecties tot stand komen. Deze zijn VNet to VNet connection types. En ik heb voor de 3 verschillende VNets, maar voor VNet 1 en VNet 3, wat ik voor vandaag ga gebruiken voor de demonstratie, de connecties gemaakt. Zoals je kunt zien, VNet 1 to VNet 3. De status is connected, de connection type is VNet to VNet. En de peer is VNet 3 gateway. En hetzelfde van VNet 3 naar VNet 1, zodat ze met elkaar kunnen communiceren. We zullen dan nu terug gaan. Even de machines aanmaken. Firmware 1. Starten. Zoals je kunt zien, de virtuele machine wordt gestart. En ook virtuele machine 3. Starten. We kunnen overstappen. Oké, ze zijn running, dus we kunnen de connectie direct maken. We zullen RDP gebruiken. Downloaden. Aanmaken. De connectie tot stand brengen. Mijn paswoord even invoegen. Zoals ik kunt zien, we loggen momenteel in op Virtual Machine 1. We zullen ook tegelijkertijd direct de connectie maken met Virtual Machine 3. Oké, running, RDP, download, openmaken. Connectie tot stand brengen, weer password toevoegen en inloggen. Als je kunt zien, we loggen in op Virtual Machine 3. Dan even overstappen naar Virtual Machine 1. We zijn momenteel op Virtual Machine 1. En even IP convert doen. Zoals je kunt zien, de IP van Virtual Machine 1 is 10.10.04. Even overstappen naar Virtual Machine 3.
IP-convert hier doen. En bij deze kan je zien dat het op een 10.30.04 zit. En om te demonstreren dat ze met elkaar kunnen communiceren, connecten, zullen we proberen te pingen. De IP van virtuele machine 1 was 10.04. En zoals je kunt zien, we kunnen pingen. Geeft er momenteel een request timeout omdat die machines na lange tijd weer aan zijn. En we zullen dan ook op virtual machine 1 proberen te pingen naar virtual machine 3. Zoals je kunt zien, we kunnen met elkaar communiceren. Dus we kunnen communiceren met de virtual machine op een hele andere virtual netwerk. En ook die geplaatst is op een hele andere region. Zoals je kunt zien hier. De virtuele machine en de VNet is geplaatst in West Europe. En de virtual machine 1 is in East US. En dat is het voor mijn demonstratie. Hopelijk vond je het goed. Hopelijk hebben jullie genoten. En dat was het voor mij. Dankjewel en fijne avond. Oké, dat was het voor onze presentatie. Dankjewel voor uw aandacht. En tot de volgende keer.